Het gemeenschapscentrum NAX heeft gisteren voor de tweede keer een Sranantongo-netti georganiseerd. Ondanks de stromende regen was de opkomst zeer goed. Het ligt in de bedoeling van NAX om het hele jaar door deze avonden te organiseren, omdat de organisatie vindt dat het Sranang bij meer mensen ingang moet vinden. Het thema van de avond was Suma Nami. Het is een avond geworden van zang, voordrachten en oddos. De spits is afgebeten door Jinti. Hij bracht een gedicht dat hij op 24-jarige leeftijd heeft geschreven. Alles maar de jompo, we lachen, we dansen. Maar jeng jeng de looi, je noot de jere wang. Voor ooit zit voor op die, boy, wie de draai. Prisiri lai, schrijfie man de schrijfie. We, na zo lei man de lei. Tachi man de tachi. Na ini se cerchi, santa wortu de bari alla dei. Na het optreden van Jinti was het de beurt aan de zang- en dansgroep Kwanza, die zelf van NAX is. U hoort ook Hans Breeveld, die een presentatie heeft gehouden over het thema Suma Nami. Nekip chimboy, mibe fur pasi, fugo arki masra bruma, na we distrati. Den pigisma, dove wani, meki beko arki, bikare betaki, appana komines, e komines dana obusani. Ma, den bendoro drape, dambe yere masra bruma, mi ati be dansi. Mi ati ben dans wan prisir dans. Mi ben fir takwa frandere kon. Takwa nyunku turu winti ogo waina in Sranang. Mi firi taki wo troweren kulturu bonro na in se. Noso wo berde na in wan dipolo. So temben de drape. A gers mi ben dena wan fesa. Mi ben firi mi strefi boom. Mi ben fer mi stref soleis hei. Mis don drape, nana de man leki Robi Rafa les, un dobru, masra Fred Derby, masra Harold Bram, masra Harold Rusland, masra Benny Oost, masra Stanley Uiterlo, nana ook to masra Eddie Hoost. Hans Breeveld die aangaf dat in 1940 soortgelijke avonden werden georganiseerd door de onderwijzer Julius Koenders, een vervente activist van het Sranang. Koenders organiseerde de avonden in verband met de viering van 1 juli Manspassie. Volgens Breeveld moeten wij veel respect hebben voor deze onderwijzers, omdat hij ondanks grote tegenwerking het Sranang hoog heeft gehouden.